goedemorgen, lieve vrienden. Ja, ik zie er niet uit. Deze kant. Maar wie weet, mijn oog blijft praten, mijn neus. Ik blijf niet steeds. Ja, ik ben knap verkouden, maar ja, ik kan de pret niet drukken. Ik ga gewoon door. Ik denk dat ik aangestoken ben. Door Astrid kind geweest zijn, of door Karin, die was het ook. En nou ben ik, het gaat gewoon rond, ja. Ik heb gehoord dat zelfs in België dat het daar ook heerst, dus ja. En dat is dan niet eens in Nederland, maar wel een aanliggende buurtland, hè. Maar welkom bij een gloednieuwe vlog weer van Corina en de Beestenboel. Ik kan beter zeggen de verkoude kikker en de Beestenboel, ja. Het is vandaag, wat voor dag is vandaag? Ik weet niet wat vandaag. Donderdag. Oh ja, want ik had ik nog kunnen blijven liggen ook. Nou ja. Dan komt ze vanmiddag pas. Ik dacht 10 uur, maar nee, ze komt vanmiddag pas. Oh god, nou ja. We zien wel wat de dag ons brengen gaat. Het is in ieder geval. Hoe laat leven we? 9:40 en het is de 31ste. En zoals ik al zei, donderdag 31 januari. Frode is net naar buiten geweest. En Kandolf loopt hier rond. En Ewen die zit daar. Nou, en die wacht op een maaltje. Tenminste, zij. Frode heeft een maaltje ontstaan, maar die eet liever geen droge brokken, terwijl hij er toch moet. Want dat heeft hij net schoonvers in een schone bak gekregen. Zoals jullie wel allicht zien. Hé, hey, Kandolfie, mijn kerel. Maar oké, ik ga even een bakje koffie maken en ook een happy eten maken. En voor Ewen even een happy eten maken. En dan doe ik Kandolf wel achter de deur. Komt allemaal goed. En wie weet, duik ik zo nog even gewoon voor een uurtje of zo mijn bedje in, want ik ben. Solo blender, maar ik heb ook zin in wat. Dus dat gaat even voor. Dus, nou, ik zou zeggen vrienden, tot later. En geniet van je dag. Ja, goedemiddag lieve vrienden. Ik ben weer uit mijn bedje vandaan. Ja, en om nou te zeggen, het gaat weer hartstikke goed. Nou nee, ik zie er nog steeds zo uit hoor. Ja, de hele rechterkant is zieker dan de linkerkant. Ja, dat zit vol en die kant niet. Maar ja, die traant man, vreselijk. Nou, ga eens even weg, man. Ja, loopt die rode hier in de weg. Ik moet het vrolijk in de gaten houden, die loopt buiten. Ah, en binnen tenminste op tijd eruit. En toen zag ik mezelf niet zo. Hé, kerel, moet jij ook weer naar buiten? Je komt net binnen, hè? Nee, toch niet? Doe ik de deur voor jou met een kort achternaam open? Hé? Kerel. Maar oké, een Ewen die zit op de armleuning van haar eigen stoel. Ja, doet ze goed. En ik ben met koffie bezig. Hé? Ja, nou meisjes, is zo lief. Hé? En nog zo steeds zo. Tenger en ingevallen. Ik vind het zo erg. Maar ja, ze is altijd smal geweest. Het is nooit zoveel geweest. Want haar moeder was ook zo enkel, ja, wel iets voller, weet je, maar wel smal. Het was ook een tengere poes, die moeder van haar. Net of het van een Siamese afkomstig is. Die zijn ook allemaal zo ontzettend smal. Maar oké, wat doe ik eraan? Ik geef er genoeg voer. Af en toe, het overgeven wat minder. Dat is af en toe nog eens eventjes een beetje schuim. Maar voor de rest spuugt ze niet meer. Maar dat heeft hij ook wel eens, dat hij ook schuim heeft. Maar ja, hij is ook smaller geworden. Lijkt net of ze, hoe noem je dat? Vogels eten of wat dan ook meer. Zij komt niet buiten. Hij, die roeien hier wel. Die komt buiten. Hé? Maar haar brengt niks thuis. Qua andere diertjes. Hé? Nee. Och, wat is het lekker, hè? Och, je ziet toch, hè? Maar, ja. Ik weet het ook niet.
Ze zijn verder gezond, dus ja. Daar ben ik blij om. Nou, ik nog. Ja. Maar oké, lieve vrienden, geniet verder van jullie dag. Ik ook, oh, kijk eens wie er binnen wil. Nou, doen we dat nog even met z'n allen. Met z'n allen, met z'n allen. En gaan we de deur open doen voor Frodo. Ja. Komt u maar. Zo. Hey kerel, kapafé. Goed zo. Hé, goed zo man. Oeh, zo lekker hè. Oeh, zo lekker hè. Hé, belief. Belief, jij. Jij, hij is lief hè. Ja, die is lief. Ik heb hem de hele nacht niet gehoord. En de vanochtend ook niet dat ik weer terug ging naar bed. Nee. Heel erg lief. En ik heb toch nog wel even kunnen slapen. Daar ben ik wel weer blij om. En ik wou dat ik... Ik wou dat ik niet ziek was geworden, want dit is voor mij niks, hè. Nee. Maar oké. Ik ga mijn koffie drinken. Ik zou zeggen, tot straks. Doei, doei. Een goedenavond, lieve vrienden. Ja, het is donker. Ik heb de lamp wel aan, maar de batterij is bijna leeg. Maar het maakt ook niet uit. Nee hoor, ik ken de pret niet drukker. Nee, maakt mij niks uit. Jullie zien me even goed wel, of niet dan. En ik zie er trouwens ook niet uit. Nee, met mijn slome gezicht momenteel. Oh man, je wilt niet weten hoe ik me voel. Maar het maakt niet uit. De diertjes die hebben al eten gehad. Zij hebben een schoteltje leeg gegeten, Eowyn. Ja, die heeft weer nieuw eten gekregen. Hé meisje, ja. En mijn rouwen, ja. Wat een dikkie. Hé, wijfie. Nou, en hij heeft eten gehad, maar hij heeft het niet op. Meneer Jodokus. En nou is het mijn beurt om te eten. Ik had al het ook al gehad. En ja, ik heb wat eigenlijk op de barbecue behoort. Varkensjasflex. Drie stuks. Ga ik lekker bakken in de koekenpan. Dus ja, nou meer licht zo. Dan ga ik lekker bakken in de koekenpan. En dan heb ik nog eten van gisteren. Nou, dan dacht ik lekker doorheen. Ik had gisteren witte bonen op tomatensaus met noedels. Dus lekker, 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 lekker. Ja, ik weet niet eens meer wat voor vlees. Oh ja, ik had het. Een kipsnitzel had ik. Nee, niet waar. Goh, hoe heet dat? Kabeljauw. Ja, kabeljauw. Maar oké, ik ga lekker dat bakken. Schort dan pakken. En dan heb ik wel weer lekker te eten voor strakjes. Zeg, lieve vrienden, geniet van jullie avond. Voor later welterusten, slaap lekker met mooie dromen. En voor jullie natuurlijk allemaal weer gezond op. Ja, dat zal bij mij nog wel eventjes duren voordat ik weer gezond ben verklaard. En ja, of Astrid morgen komt, weet ik ook niet. Want ze weet wel dat ik ziek ben, maar ja, ik weet niet wat ze doet. Of ze dan wegblijft, ja of nee. Ze heeft wel gelezen, maar ze heeft niet niks gezegd. Dus merk het wel. Dus ja, morgen even goed lekker stampen, peen en uien klaarmaken. En kipsnitzel geloof ik dat ze wou hebben. Ik zal het even kijken. Ik had het wel eruit gehaald. Oh ja, kippenvlees. Een kipburger. Lekker. Dat wou ze erbij hebben. Nou, dat kan. Dus, dat gaan we morgen lekker klaarmaken. En nou, de stamppot peen en ui, dat is zo'n grote zak. Dat wil je verdorie niet weten. Dat ze dat niet te klein hebben, hè? Hier moet je kijken. Nou, dat kan voor een weeshuis voor gemaakt worden. Dus dat ga ik doen ook. Vries ik het lekker in. Lekker pun. Ha, ha. Ik ga beginnen, lieve vrienden. Ik ga mijn schort om doen. En ik zeg tot morgen. Doei, doei.